dood! Ga dood! What the fuck? En ik kill mezelf! Oh man, ik schiet die noobtje voor mijn leven! Yo, kijkers van mijn kanaal, mijn naam is Den, oftewel de Rotjog, en welkom weer terug bij een nieuwe Call of Duty Black Ops 3 video op dit kanaal. En vandaag gaan we beginnen met de serie van Call of Duty Black Ops 3, de allereerste serie, want we gaan natuurlijk 3 keer per week Call of Duty Black Ops 3 voor jullie spelen. Maar we beginnen met de eerste serie, dat is Road to Golden Gun. En dat houdt in heel simpel, ik moet 1 gun, moet ik vanaf level 1 eigenlijk, vanaf het begin goud zien te krijgen. Ik wil verschillende challenges uit te voeren natuurlijk om de gun te halen. En die moet gold worden, dus goud, die camo moet ik halen. Dan ga ik dus achteraan en met de gun die ik ga spelen is de Manowar. Dus inderdaad, Road to Golden Manowar wordt het uiteindelijk. Want de kijkers zeggen, je moet een gun spelen die je nog niet gedaan hebt en je moet de Manowar nemen. Dus we gaan het doen. Ik heb het net gekocht in de winkel. Dus hopelijk ga ik het doen. Ik speel natuurlijk op de map. Hoe heet het? Volgens mij Evac heet deze. Deze map heet Evac. En ik speel Kill Confirmed. Even kijken jongens. Dit wordt echt de eerste keer dat ik deze gun speel. En ik heb... Hij is wel goed. Oh yeah! What the fuck, ouw. Ah! Ik wou hem diven, maar dat werkt natuurlijk niet meer. Dit is gewoon slaan natuurlijk in Call of Duty. Maar oké, in ieder geval de Man of War. Ik probeer deze gun gold te krijgen. En hopelijk gaat het me gewoon lukken om deze gun zo snel mogelijk gold te krijgen. En dan kunnen we door naar de volgende serie. Want ik ga natuurlijk 3 keer per week dit spelen. En ik ga het nu alvast vertellen. Jullie, dat is heel belangrijk. De allereerste episode ga ik van deze serie vertellen. Dat een van de series wordt nog een keer gewoon Team Deathmatch en dat soort dingen natuurlijk. Een Road 2 of een andere soort serie die jullie nog mogen verzinnen. Maar die, oh nee, helemaal niet. Sorry, wil ik dat te lullen. 1 serie wordt sowieso zombies. Want dat is ook kut. Dat is natuurlijk ook aangevraagd. Deel spel Call of Duty Zombies. Call of Duty Black Ops 3 Zombies. Want blijkbaar vinden jullie het hartstikke vet om te zien. Dus dan ga ik het voor jullie doen. Ik doe gewoon wat de kijkers leuk vinden om te doen. Ga ik proberen. En als het niet leuk is, dan stop ik er altijd mee. Dat is zo moeilijk. Dan ben ik ook wel. Ah, fuck jongen. Dan ben ik echt gerekt daar. Dat was echt super dom. Shit man. Mijn aim is nog steeds niet zo goed, jongen. Oh. Maar één van die video's wordt dus Call of Duty Black Ops 3 Zombies. En de andere wordt natuurlijk de Road to the Golden Manowar. Tot nu toe. Holy fucker, Duck. Oké. Ik ga naar binnen. Ik wil naar binnen, want er komt hostile iets aan. Dat zag ik. Hoorde ik in ieder geval. Oh, fuck man. Dit is zo kut. Ik ben echt een schele jood, jongen. Echt, Niks tegen Joden als mensen zeggen, oh je moet geen Jood zeggen. Maar dat is gewoon iets wat ik zeg per ongeluk. Sorry jongens. Oké, ik ga niet zo heel erg goed. Ik weet, ik ben noob. Heel veel kijkers zeggen, je bent noob in Call of Duty Black Ops 3. Ja, dat weet ik. Noob betekent ook nieuw. Een noob is niet omdat je slecht bent. Noob betekent nieuweling. Newbie betekent eigenlijk nieuweling. Oh, what the fuck? Nee! Fuck, er is in één keer een andere dude voor mijn neus. Shit, son. Ik ga 5-5. Mijn bovenste mijn team gaat 6-5. Ik bedoel, het is niet dat ik heel slecht speel of zo. Maar de anderen spelen gewoon beter. Dat komt. Kutzooi, what the fuck, ouwe. Ik weet niet. Oké, ik ben dood. Ik ben zo dom. Ik zweer het, jongen. Ik dacht, YOLO, we gaan het ding pakken. Ik wil die punten hebben. Maar ja, goed, en daarna ga je dood. What up. Hoppa, Manowar, level 2, jongens. Hoppakee, lekker hoor. Maar ja, ik weet niet hoe ik eigenlijk golden guns. Mensen met headshots. En ik schiet niet echt headshots of zo. Ik ben iemand die vooral de borsten richt eigenlijk. Dus dat is best wel stom. Oké, even kijken. Oeh, ah, shawarma. Oeh, ah, shawarma. Ik ga kijken of ze kan vinden, jongens. Come on. Give me something. Waar ben je? Links, rechts, links, rechts, links, rechts, links, rechts. Geen probleem. Nee. Oké, fuck. Ondertussen ga ik trouwens ook wat leuk is. Ik ga proberen om binnenkort een keertje ooit wil ik Jaraski uitdagen voor een match. Ik weet dat hij me pak slaag gaat geven. Ik weet heel veel kijkers zeggen, oh, hij geeft je pakjes. Ja, dat weet ik. Hallo, Jaraski is Mr. Call of Duty van Nederland. Zelfs ik kijk zijn video's. Ik kijk niet veel Nederlandse YouTubers, maar Jaraski kijk ik toevallig. Want het is gewoon grappig om te zien hoe relaxed hij dat kan spelen. Terwijl hij praat, weet je wel. Het is moeilijk hoor, Call of Duty. Spelen en praten blijft dat moeilijk hoor, eigenlijk. In dit soort games. In competitive gaming. Gewoon proberen te lullen. Dat is wat ik nu doe. En blijven spelen. Het is fucking lastig, jongen. Dus ik ga ooit wel een keertje Jaraski uitdagen voor een match. Gewoon. In pak slaag. Vangen. Hoppa. Come at me, brother. Het gaat namelijk niet om het winnen. Het gaat om het spelletje. Het gaat om het lekker spelen. Oké. Kom terug. Nice. Juicy. Dog tags, jongens. Ik noemde net medailles vorige keer. Dan werd ik heel mensen. Oh nee, go! Dan dacht ik, ga gierig doen voor die dog tag. En dan pak. En dan komt iemand er te wachten tot ik die dog tag ging pakken. Oh, dat was fucking slim. Oh shit, man. Oké, nou, we hebben in ieder geval die kill weer terug, man. Kom op.
Oké, ik heb een Noob Tube nu. Ik blijf het ding gewoon Noob Tube noemen. Het is War Machine. Bam, wat is er, bitch? Eet mijn fucking War Machine. Oké, eet mijn Noob Tube. Blijf de Noob Tube. Bitch, bam. Hatsaflats. You wanna fucking die? Hey, camper dude. Hupsakee. Hij lag op de grond en ik miste het eerste schot. Dat was echt zielig. Maar hij is dood. Daar gaat het om. En ik heb een UAV voor de boys. Ja, je weet het. UAV voor de boys. Daar gaan we. Oké, door naar de volgende kills. Want dit is iets wat nodig is. Saka. Ik miste hem. Shit. Kom op. Waar zitten die motherfuckers? Zit hij beneden? Oh, dude. Deel. Je bent echt zo scheef. Oh, ik ben echt een schele, jongen. Oh, ik heb ze wel allebei dood tijdelijk. Maar jezus, wat een schele actie was dat voor mij, zeg. Oh man, als ik gewoon beter was geweest. Ah! Oké, dat was ik echt gerekt. Dat was echt heel bad voor mij. Hoe werkt dit ding? Oké, bliet. Bam! Miste ik? Ja, ik miste en ik ga dood. Oh god, ik heb dat. What the fuck was dat voor ding? Maar oké, maar ja, dat gaat niet heel. Het gaat niet heel goed, maar ik ben niet de laatste van mijn team. Ik sta weer eerste. Fuck! Dus dit wordt nou mijn derde video die ik online gooi van Call of Duty Black Ops. Dat ik zelf eerste sta van mijn team, maar we alsnog verliezen. Het is niet dat ik heel goed speel. Ah, man, ik ben echt... Oh, lekker! Deze double was wel even nice. Het is echt wat we even nodig hadden. Wat ik nodig had voor mijn fucking confidence, voor mijn zelfvertrouwen. Want ik ben echt een knie... Ik ben echt een knie warrior, een kneecap warrior, weet je wel? Ik richt op knieën in plaats van op fucking hoofdjes. Oh, bitch! Huh? You wanna fucking go? Oké, lekker. Oh, oké. Is er iemand aan de overkant? Zie ik. Hoppa! What's up, bitches? What's up? What's up? You wanna fucking go? You wanna fucking go? Ik heb UAV voor de boys. En ik heb dit ding weer. Oké, oh, what the fuck? Dat is een heel ander ding. YOLO. Ik zet ze gewoon in. Ik zie het wel. En ik heb... helemaal niks gekregen. Oh, let er niet op! Oh, oh, the fuck. Ik lette helemaal niet op. Ik kreeg een hipfire spray, maar het was niet zoals ik had gehoopt. Hoezo wist ik dat? Ik schoot dus een hele bek vol en alsnog gaat hij niet dood. Dat vind ik af en toe een beetje moeilijk nog, man. Dat is wennen. Het is echt even slecht bij mij af en toe. Dat mijn aim is... de eerste paar schoten altijd goed. Maar somehow krijg ik die pappies niet echt dood. Oké, ik heb wel iemand dood gekregen. Oh, rekt, ouwe! Ik miste hem af. Fuck it, duck. Maar niet uit, maar niet uit. We staan nog oké. Okay. Het gaat nog oké. Okay. Het gaat nog oké. Okay. 20 om 14. Oh, man. 20 om 15. Oké, okay, laat me daarop houden. Man, ik ga echt niet goed. Ik krijg weer pakjes. Waar de fuck zitten die gasten? Ik krijg wel mijn dead terug. Dus dat is niet erg. Kill denied. Maar voor de score maakt het niet heel erg uit. Maar ik moet die golden gun zien te krijgen. Dus door meer headshots te maken, volgens mij. Oh. Oprotten. Maar ik schiet te veel op knietjes. Ik ben echt een kneecap warrior. Dus inderdaad knieënjager! Oh, what the fuck! Ik hitte hem fucking hard in de borst, maar hij ging niet dood. Really, brother? Oké, okay. Nou, dat is dus ook mogelijk. Ik dacht echt dat ik die had. Had ik moeten hebben ook, hoor. Dat is echt mijn bad. Ik ben af en toe zo scheel. Mijn eerste paar schoten altijd raak. Maar ik krijg die motherfuckers maar niet dood, jongen. Had ik hem? Ja, ik had hem. Revenge. Oké. Waarom doen we hier naartoe? Links, rechts. Pop, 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 pop. Ah, schiet op. Ik rot op. Oké, ik zeg schiet op. Red op. Ik schiet in zijn poot. Ik schot in zijn been. What the fuck is dit voor lijpe shit? Ik zie geen map meer. Hoppa, what's up, baby? En mensen zeiden ook, je moet vaker je booster gebruiken. Dan doe ik dat toch, motherfuckers. Oké, waar de fuck moet ik heen? Oké, waar zitten die gasten nu weer? Boom! Noobtjoep! Waar is die? Dude, ga dood! What the fuck? En ik kill mezelf! Oh man, ik schiet die noobtjoep voor mijn leven! Waar ging maar niet dood? Oké, okay, hebben ze. Hoppers, oké. Okay. Daar gaan we dan. Ik vind het wel grappig trouwens. Binnenkort wil ik ook met een paar kijkers gaan spelen. Ah, jullie mogen me allemaal proberen te adden. Nou, eigenlijk, ja. Je mogen me adden of proberen te adden. Het is Dylanista, heet ik in ieder geval op... PlayStation 4, dan kan je weer te editen en af en toe kun je misschien wel een keertje een gamepje spelen met kijkers te gaan doen. Want heel veel kijkers zeggen, Dil, vergeleken met jou ben ik echt fucking goed en ben ik prof en bla bla bla. En ik ben al prestige nummer level 1000. En dat is heel cool, dat je level 1000 bent, maar het zegt niet eens dat je goed bent. Het zegt namelijk alleen dat je heel veel speelt. Al word je elk potje laatste met 0 kills en je speelt gewoon een miljoen potjes per dag.
De prestige op een gegeven moment. Wauw, deel. Oh. Oh, man. En op een gegeven moment prestige ook. Oké, dit was wel echt heel erg slecht. Ik heb nu gewoon verloren. Oké, dit was pretty sad. Maar het potje, ja, dit was wel echt om te janken, eerlijk gezegd. Oh god, dit was echt heel erg. Man. Oké, in ieder geval, de eerste pot, de eerste game, de eerste episode. Oh, fucking hell, hij is wel gerekt. De eerste game van de serie, natuurlijk, eerste episode, is natuurlijk online gekomen nu al. En dat is natuurlijk Road to Golden Man of War. Ik heb 27 kills, 20 deaths. Het kon beter, maar goed, helaas pindakaas was het niet zo. Ik bedoel, iedereen ging me zoveel dood. Ik val wel mee qua scoren. Het had beter gekund, ik was af en toe scheef. Maar het valt wel mee qua scoren. Maar helaas pindakaas niet gewonnen. We gaan door naar de volgende episode. Episode 2 ga ik natuurlijk proberen weer Golden Man Award te halen. En een derde episode natuurlijk van deze week wordt natuurlijk Call of Duty Black Ops 3 Zombies. Want dat vind ik hartstikke leuk. Mensen, ik zie je dan in de volgende episode. Dank u wel voor het kijken. Laat hem als eens zien. Doe lekker een blauw duimpje omhoog. En ik zie jullie graag in de volgende. Peace!